Voor de laatste week met Rosini. Maar ja, terug op mijn exit topic. Niet mijn exit. Hier moest je zeggen goed man, maar ja. Zo. Maar bro. Bukan Zaidi. Bukan Zaidi. Ayaw mo si Rose. Okay na. Singin sih. Like lagi bako. Ang mga ba dyan saya kan hindi silang day. Bata. Asa yun dito alas orang may sila kaya bro. Nandang kita ito work yang akin sinagsana dun. Istahan si. So bay may bro. So bay. Wa azikan anbog ba yung telo? Just man. Right. Welkom terug allemaal. Zoals ik zo aanvult het variants. Ons wil net dankie zeggen voor allemaal wat een fatsoenen de laatste week of zo. Ons dus dankie voor de reactions, die views, alle mensen wat een getriggerd bij die premiere. Ons waarderen het baie. Obviously, dit is ons nu een groot achievement als je nou 280 views op YouTube krijgt, stijlen. Zo ja, ons begint klein, maar ons een groot einde van stijlen. Als variants, Kein Koenraad. Aloysius zo konnelijk te winkelen las. En ons is aan filter, conversations. Dit met de connections het laatste. Want dank je voor dit dank allemaal. Also, now that should be possible without you guys. Want wanneer dank je voor het waardeer het grootlijks. En ja, zoals jullie kunnen zien, ons het eerste toelicht vandaag. Ons de bij speciaal. 10 seconds. Ja, 10 seconds. Voor die mensen die hebben subscribe, als je nog geen subscribe hebt, doe het alsjeblieft nou. Check je maar nou subscribe hoor. Check je maar nou subscribe. Kalau kijken ons. Ay kijken ons. Subscribe. Ala kijken nu. Check je maar subscribe hoor. Is nou de tijd. Oké. Ja, zo ons het al eerst toe. Obviously is dit bij speciale gast vandaag. Man, wat waves gemaakt die laatste 2 weken. Man, men 10k views op een Facebook video of zijn music video. En het is net vital. Groot growth. Ons het is warm hier binnen. Maak op. Master, kissen nou. The one and only. Papa. Wie de fuck? Oké, right. Goeie. Ik kom met de wees man. Ja, ik was blij. Hoe zei je? Hoe voelde je? Nee. Energy. Nee man, mijn was een beetje drangen man. Was een beetje... Was een beetje propol mee bro, sing. Maar ja. Ison zo'n dag ons. Die benari blow up, hoe voel je? Ja. Yo, kas, het voelt dus. Kunnen we met blows up hier, maar ja. Nee, als we blijven spreken, want het is niet blij man. Dan gaan we goed zien. Obviously, ze maken boys me gewoon verstaan die. Iemands dorpsnaam groot. Ja, is great is maar verstaan die. Hij zong in de eerste episode toen die ouwens die zong hier binnen. Verstaan die. En ik is net blij like, om te zien hoe ze groeien man, verstaan die. En als we blijven dat nummer obviously. Als je altijd mensen maar niet bij je mensen van iemands dorp like. Verstaan hoe groot zien ze om hij amount te krijgen. Ja, en ze wat krijgen, verstaan die. In een muziekvideo, maar vat ons een beetje door dat, want ik zie nou zo'n vital muziekvideo man. Ja, maar bro, kijk, die muziekvideo was een beetje onbepland, hè. Alles zien was onbeplande hoe werkt altijd uit. Zie ja, maar bro, was net. Hij dacht man, zie man was een beetje uit man, zie sama ana bro, zie shout out to Josh, shout out. Net een beetje bro's weekends aangevat met zie en like, nee, spun. En toen vat ons zomaar de video man. Nog baie goed er zijn. Ja, maar bro. Op spot mee bro, op spot. Het is nog een vital video. Ja. Wat zie je, hoeveel 10k views erbij je? Ja, maar bro, yo. Mausen, mee bro. Big man things. Ja, maar bro. Ja. Hij is nog bij maar ja, voor een start-up. Een start-up, nee, hij is goed mee bro. Het voelt mee bro. Het voelt. Nee, kijk hier, fuck me nee bro. Ja, maar bro. Die motivation toe was die rapper hier. Ja bro, motivation. Nou, ik heb mijn ma gevraagd waar is motivation. Ze zei, nee, is niet fucking motivation. Ja, maar bro. Oké, so obviously regarding was nog niet naam, maar zien ons een paar lyrics staan die moest nou specifieke lyrics staan ja zo stukje ja en die song wat die man aan cover ik het eerste gehoor maar toen kwam ze geen familie niet in toe want specifieke lyrics was piep met hij ze was heel dit fake of piep met ex ze was heel te fake was wie is nou die ex hij gaan vragen Praat je van iemand specifiek of wat? Ja, en eerlijk wees nee.
Eerlijk wees me, bro. Praat mo, bro. Die ex. Het is unfolded. Je gaat niet ex zijn namen noemen. Was thinking, my guy. Ik heb ook maar ex en niet man. Dat was niks. Hij was niet experience. Cinnamon. Baas. Verstaan je man? Baas. Maar ja, ik ga niet nog namen noemen, ja. Hallo, waar is ik mee, bro? Nee, hij weet me wel, waar is ik, ja. Je moet recht gemaakt voor die real deal. Ja, mijn bro, spannen wij, ja. Ik is maar hier vandaag bij Unfiltered Owens. Ik weet er weten gaan niet wie zien. Nee. Kijk, shout out to Unfiltered. Kijk, als je niet nou, zij kijkt, nee. Als je niet nou, like en subscribe. Nee, mijn bro, ik vat die me niet, brother. Ik vat die me niet, brother. Maak niet, klik aan, man. Klik aan. Manar as 'n sekond. Jou vanger is klaar die phone. Innes free. Ik zeg aan. Zij gaan niet geld verloren, bro. Subscribe niet. Subscribe niet. Ja. En ja, shout out to Switch. Ja, shout-out to Switch vandaag. Bij Switch. Most mensen change, but we switch up. We don't switch girlfriends. Ja. We just, Only switch. ja. So, Switch your go-to energy drink. Oké, die is eigenlijk niet op paid sponsor nie, maar ons allemaal drinken Switch vandaag. So ons geven maar die shout-out to Switch vandaag. Very Ja. cheap. It's very cheap, it's reliable, it energizes your body, it doesn't constipate you like Score of Monster. Nou, je lichaam fris. Als je bijvoorbeeld deur werk, Switch is voor jou. 562, Score verstaan ze. Bij nachtskof peren, ons weet van jullie was slavery job, verstaan ze. slaan net nachtjes doen. Ja, so, Switch is een van jou, reliable, het is greatness, het is net de beste man, zo verstaan jullie. Sponsor bij de Springboks, ik was nog een Springboks supporter niet. Maar, je proud part van de Springboks. Onze Springbok Die is man is zo. Springbok, hè. Zo. Dat is ook een Springbok. Ik had het nooit geweten meer, bro. Is man net. Kijk, Is Springbok. ik heb Jonathan. Zie, alle Springbok is het dan, ik kan zien. Zo ja, proud sponsor de Springbok, ik heb nog een Springbok supporter niet, maar. Wanneer die Springbok is dan, die kan mensen. Promotion. Wanneer wees. Ja, vandaag is ons bij de crème bij de NC Review. Het is greatness. Kijk, Heel gevaarlijk. 10 out of 10. Ik heb vaak gezegd, ze mijn leven veranderen, maar ze wonen switchen. Verstaan ze? Ja. Zo ja, aangezien dat we maar extra praten, nee. We dachten ons maar nog een topic invul van like, hoe je gevoel het. Maar zoals break-ups in general, hoe je gevoel het na die break-up. Zo, we gaan bekend beginnen, misschien je kan beginnen of hebben. Ik zo blij dat aan de kant is. We gaan bij die guest. Ja, we gaan met jou samen aanlopen ons swap. Oké, right toch. Right, samen we zagen van jou. Kijk, Owens, ik heb nog niet zo'n beter experience gehad. Zoals like ik zou misschien nog dit in mijn ex of zo niet zien. Experience was nog even niet zo geweest. Maar ja man, dat is aan. Kon je daarom niet nou break-up? Ja, Kas, denk ik zo makkelijk. Je mag zwaar krijgen van liefde. Ik mag gestraft voor mensen, nooit meer. Ik heb nog een type break-ups gehad. Ik heb het al gezien bij mensen zeggen, je kon niet eten, Ik is een victim, man. Ik weet van die statistiek. Ja. Maar klaar, je gaat bepen. Maar kom iets uit. Maar ja, ik heb nog gelijk een ik heb al gezien mensen zeggen, heel veel daar. Ik heb nog nooit zulke type meer, bro. Zulke break-up gehad. Ik smaak niet zoiets experience. Ja, hij is zeker weiterlijven, bro. Hij is weiterlijven. Oké, right, next. Een stukje snel. Wacht, ik vond het always hoe sterk voor die guys, mensen zijn. Ja. Ik maak niet gaat die maar achter doen. Kijk, eerlijke werk, man. Hij wil een break-up niet, hij is man plaats. Kijk eens, is gevoelig, man. Zo staan we ook al een keer gezegd. Je kan dat zeggen, wordt die film maar wordt veel. Ja, verstaan. Kijk, je gaat denken over het, nee. Maar, oké, dus ik ga denken over het gaat niet plaats. Maar nog steeds, man. Die belangrijkste ding, maar dat is soms op je zacht, man. Ja, zodra die stil zit in de gedachten bij je, gaan ze heel tijd. Ja, maar hoe kom ik dit gaan doen? Hoe kom ik zien die verstaan? Hoe kom ik dat break-up met bro?
studio tugas. Ja, hoe zo bezig man. Producer maar same time. Cuma naarnam. Emotional kom. Naarnam bro. Onder BOC niya. O was kalos, obvious siya yung team. Tumako sa same time man. Ja, dus dat ben So, hij drive me. Kijk, ik zou oké, weet je wat niet van? Ik wil studio weten, als mijn producing, wat zien jouw music te produce. So, als ik dit kan leren, mijn bro, drive, wat. Emotional hartseer toch geven was dat. Als geroeld, mijn bro. Die zou nog danken als je nog niet hartseer is niet. Nou zit je nou in de studio. Nee man, zit die motivation niet man. Niks voel ik niet. Brada, zodra je uitbreekt, kom. En ze krijgen motivation voor een number. Nee wat. Dan maak je een hartrek, bro. Ja, verder anders gaan we af van die lijn, man. Oh ja, we moesten kissen nou. Makoba is warm binnen. Ja, Owens experience. On breakups en wat. Experience. Prime. Time. Ja, nee. Kijk, experience van breakups, nee. Kijk, ik lang hartstikke nou, nee. Weet. Maar ja. Focus is het liever in mijn praat. Sorry. Te veel bewegings, man. Man, dat is niks. Baie goed wat aan man. Volgens mijn leven door elkaar. Ja, ik zou niet. Maar ja, ik zou ook oké. Joh, kijk, die paparazzi, mijn bro, dat was een beetje heavy voor de laatste week, mijn bro, zie je. Maar ja, terug op die exit-topic, mijn exit. Hier moest je zeggen goed, man, maar ja. Zo. Mijn bro. Yo, Kas, ik zie 3 flashbacks. Yo. Nee, kijk, de break-up was na, man. Hij was na. Dat is net wijs gemaakt, man. Zijn oorleven, wat. Maar niet zo hard op emoties zitten, man, bro. Kijk, Camilla, pa, man, bro. Moet niet zo hard op emoties zitten, bro. Yo, Kas, je aan het slijmen, bro. Praat met mij, bro. Yo, Kas. Het gevoel ze. Mijn eerste rechte verhouding, bro. Evens, ik het schoons, mijn schoonmensen het geweet aan me, bro. Was hele introduction. Ja, mijn bro. Sjoe, ik zie dan, nou, die hele ze bouwens, mijn bro. Ze niet aan, man. Ik zeg, nee, man, ze moors me tijd, man. Ze moors me tijd. Het was like, yo, eerste keer, mijn bro. Ik zeg, yo, ja. Nou, ik voel niet dat je nu ziet. Like zoals vandaag, nee, ik kan zien als verhouding wat like een hang. Like een Chino. Ja, voorbeeld. Ja, voorbeeld nou, oké. Maar ja, voorbeeld kan, met boetie, ouwe. Maar anyways, maar zing je nou eens, ik voel niet like een, je hebt net te vroeg opgegeven kan zingen. Zoals ik zie als voorbeelden van verhoudings. Maar hoe als ware liefde betrokken en wat. Zo, jij misschien like een voelen hem nieuw hart op een bordje zet. Zoals hij niet. Kijk, ik ga nog niet veel motiveren om het te vroeg te doen in een verhouding. Ja. Man is jong. Kijk, je gaat ook voelen uit dit, man. Nee, voel nee. Zij is. En hoe gaan zij weer? Tayo moet zien voor de rust. Oké, maar we zien minus nog. Wacht. Dan dan wat je gaan zeggen van hoe mensen gaan kijken. En je voelt like een Chino. Kijk, ik zal zeggen, misschien nog like een jaar. Zal ik niet zeggen zo. En ook niet als mensen zo op love, man. Zij maakt zo beter mens, man. Niet net emotioneel, maar zoals physically, man. Ze gaan ook kerk zien dat je bouwt zo. Verhouding met jaren zien zij staan op vroeg in de ochtend, die werk zien zij zien meer quote-unquote, ja, zij zien meer lijn quote-unquote. En nog dan is zij motiveert, jongen. Ja, zij voelt, hey, je gaat elke dag opstaan voor die kunst zien. Het om zeker te maken, ons gaan naar verhouding samen, de toekomst samen verstaan. En ook wat ik al gezegd, nee, oor die break-up goed en wat. Als hij weet, die alles voor een meisje gegeven, bro. En dan het uitgewerkt, ja, kan je niks aan het doen. Verstaan ze? Het is wel bij me, bro. Het is wel bij me. Ja. Als je gaat een boek bij je tellen, dus, man. Verstaan ze? Als hij, nee, maar ik maak het nog een voorbeeld van
slaan ze nog niet gezegd verstaan. Ik zei maar net van, als je gaat een mobiel tellen, als je daarop verschillende dates vat, als je... Mijn bro, dit doen alles voor zien die. En ze weet nog steeds, dan gaat het uitgewerkt. Dan kan ze maar net terugstaan en zeggen wat jezelf, dit doe best wel proberen zien. Sometimes is het niet like geldzaken of zo niet zijn. Sometimes is het maar net, dat is simpel niet bedoeld voor elkaar. Ja. En maar Jayas man moet maar net vrede maken met feit dat het was maar net te bedoelen is niet. Ik bedoel maar net, wat kan je nog meer doen als het die zo'n is? En eerst nog alles is net. Als jij voelens is een wat jou, was het een ander picture naar gedachte. Verstaan ze? Verstaan ze? Ja. Zo, zij zoekt nou world levels, ne? Maar zij wil samen zo bouwen bij world levels. Verstaan ze? Zij zoekt wel reeds aan. Ja, ze is wel reeds aan boos. En mijn broer is een blij dat een meisje wat samen zou bouwen. Hij is het belangrijkste voor mij. Als je zo mee kan weten, hier dat je wat ik als een man mezelf bouw en mijn prioriteit achter elkaar en mijzelf verwacht op je level waar ik wil wees. En mijn bro, die kennis, hij is niet... Die motivation. Ja, en zij... Ja, zij motivation, wij kan het tellen in die geloof. Ja, zij kan nooit de dingen... Bro, als je iets alleen wil aanpakken, het gaat nooit het beste vermogen inwerken, verstaan je? Zo als je iemand net een zo hoekje wat zo extra motivation kan geven, zo'n mensen wat echt op bank vaststaan, bro. Dan kan je nog iets in de wereld bereiken, bro, verstaan je? En ik klink nog bij zo'n motivational speaker, man. Maar ik heb man dat hij te doen gaan, verstaan je? En wat kijk je? Ja, die zijn therapie, zij zijn die mannen praten hard. En wat die mensen niet willen verstaan, man. Moet change gebeuren in een verhouding. Ja. Zie je, bro? Dat we niet willen verstaan. Je kan niet verwachten, je moet compromise. Maar jij compromise. Ja. Zo, kijk, je gaat altijd die verandering in verhoudingen mee, bro. Kijk, als jij voelt, als je goed om te veranderen, dan gaan ze nooit nieuwe hoogtes bereiken. Ze gaan nooit die ceiling breken, waar je eerst erbij gestopt hebt, verstaan. Zo, ja, als een man moet je maar niet aanvaarden, maar dan gaat verandering komen. En als je en zo hoekje is en alles, mijn bro, oké, enig is bereikt, verstaan je? Dus ik voel dat verhouding is baie belangrijk voor een man, because ik zeg niet, single is je goed is niet. Als je single is, kan je altijd op prioriteit iets wat zien. Maar je ziet nooit dat hij iemand achter zo zeggen, wat zo guide in de rechte manier, verstaan je? Zoals ik ook bijvoorbeeld, ik heb bij je gerookt, ik heb gedronken, ik heb zwaar knaap met die ouwens. Die ouwens zijn niet bij mij, die ouwens... Zwalen niet meer. Die ouwens zwalen. Ons mijn bro, ga niet meer praten, bro. Iemand die de laatste persoon toch gaat doen. Zij is ons weet van zo. Ik zei niet dat ouwens meer gepioper is en die ouwens zo eigen besluit waar je wel wees verstaan. En ik was net blij, die ouwens het ook gegroeid. Niet zelf, ik het ook gegroeid, die ouwens het samen gegroeid. Het belangrijkste als je real one zit, het samen zo groeien. En als nooit dat, als die bovenkant iemand is, moet je laten lossen. Verstaan je? Like, als altijd kans op iemand op lucht, als maar niet duidelijk is of samen zo hij hoogtes bereikt. En ik was net blij, al die ouwens samen hij hoogtes bereikt. Ik heb die ouwens staan achter elkaar, dat is de real one. Dus, stap af. Yes, dat ook nog. Ja, tot op nou nog. En zo die ouwens dat nu hier in de kamer samen zitten. Ik zal je mind als mijn leven in de land, als je verstaan. Because why, ik kan eerlijk van die ouwens vertrouwen, bro, verstaan je? En dus nou zo, is voor 10 plus jaar nog wel bevriend is. Maar bro, ik kan nou nog de eerste keer wat ik klein gezien heb. Toen loop ik in een maroon t-shirt, shorty, zwart kousen en slippers, Nike slippers. Vanuit die dag, ik kon nog voor jujutsu gezet dat die twee ouwens zien. Ja, vanuit die dag af, nee. Beste vrienden en verder als hij. Mijn broer die jongens. Style. So ja, jongens. Ik ben off-camera ook. Zal ik wat bedoelt jongens. Ja. Dus die guys weten jullie als man zien. En obviously man, als man net, ik kan niet blij. Die mannen het. Alle groei man, verstaan je? Even. Ja, verstaan je? In een man zien hoe guys groeien. Dat is nou die kakbeste ding wat dan gebeurt. En we zien hoe groei op is. Ja. Samen doen. En obviously ons is nog bij levels dat kinders zien. Ons dat nog is. Ik kan niet met andere mannen praten. Ja. In waar mensen hoeveel doen ze bij terug. Ja. En als we maar net zeggen, ons zien zo efforts verstaan ze. En ons weten het niet makkelijk om op praten te wezen met bro, maar ons verstaan zien die. En ja, die ouwens zien altijd achter zo. Ook een ander ding nee. Hoe weet je zo? Ook een ander ding, ik is blij dat die ouwens staan elkaar bij, man. Kijk, bij alles mee, bro. Bij elke event. Like, misschien als ik moet een event doen. Ja. Dan zie je ouwens aan. Nou, bij je support. En
die dangas ook nee, like, kijk zoals bij die matrikas, kom lekker niet aan die mic, maar kijk zo bij die matrikas kiezen. Ik weet nog niet matrikas, kijk zo matrikas kiezen, ik maak maar nog samen zijn. Ja, bij die matrikas kiezen, en toen, kijk zoals bij, kijk eens zo goed te was in Caleb's en zien. Het was nou altijd goed te toch gaan, alles was het op dezelfde tijd zien. Oh, like now. Wat ik was zo was het, 7 mensen, je gaan bij toe, abri werk. Ja. Sorry, ja, zo. Dangas is zijn naam hier. Om dangas is man. Om wins ja, wat is die volle naam? Om Wendel. Yes, ja, van Wendel. Shout out om Wendel. Sorry man dat ik jullie werk was hij afgelopen dag. Ik had nu bij verwarring was er daar. Maar ik was blij, ja, ik heb mezelf van die tijd mee. En ik was net blij man, van die ouders dat elkaar zo achter elkaar staan was zij. Ze zal nooit rechte vrienden totdat hulle zoeken guide in de rechte pad. Als hulle ook zeggen, ze doen niet verkeerd te zijn. Ja, dat is eerlijk zijn, 100% honesty. En als hulle net gereed is om, zoals dat ik achter u te staan, dan staan je. So ja, ik was blij voor het ouwens en obviously, want het klonk goed wat is nog aan untouch. Oké, nog een laatste shout-out to die Skagis man. Ja, shout-out voor hulle. Hulle weet wie ze hulle. Ja, hij was die werkt met ze. Nee, maar onze groepje hebben die werk zien. Ja. Ja, shout-out voor hulle ook als hulle die denk ik. Wie is Skagis? Was Novax. Novaleen, Timmy, Casey. Wat ik is u? Casey die, zo X. Maar je... Yo! Praat van niks. Kaas toe. En Jamie, ja, en Jamie. Ja, maar anyway, wat nog over Kane's experience man. Ik ben zo praat over zijn experience. Maar ja, wacht, ik laat hem praten over mijne. Obviously, Owens. Je gaat die beheerwijs met iemand die style. Ik was een universal type of guy style. Ik zal nooit, ook al en hij deed van die barricades, zal hij obviously nog feelings voelen en wat zien. Maar als je hart in die verhouding, ik praat over aan X. Als je hart al in die verhouding afgeschakeld is, like, maar dat je doet me zo wrong, sta je highway. En ze zit er hard af van, het is nog klaar zien. Dan als je klaar sta je. En ik heb die nog bij om te zeggen, dat is maar net like, zodra je hard afschakelt voor die negativiteit. En voor wat samen met het komt, dan als je meer wat je verder aan dat kan doen, sta je. En obviously, zij als een man gaan, ze heeft feelings koppelen met mijn verhouding. Dus ik kom je in de eerste plek in een verhouding, dat verstaan je. Maar zodra je bij je punt komt van, nee man, net door die niet verder zien, schakel je af, puta. Zo ja, gewoon mensen alleen maar naar buiten, ne. En voor alle vrouwen mensen ook zo, als je die zwaar gaan het over verhouding, ne. Ja, praat. Moet niet stil blijven. Because why? Zodra je stil blijft, dan bottel alles op. En wanneer alles opbottel, dan gaat het exploden. Dan moet je met touw te koop, je moet gaan aan. Ja. Nog heel versie. Ja, die jongen, haar die langs weer. Je praat van gilda, je praat van die leven niet meer. Ja. Zo, ik wil maar net zeggen, man, like, oké, obviously, als je na status van Michelle Wangsing, je gaat nog niet denken aan zelfhelplijnen en goed en zingen. Zo ja, praat maar net met iemand na. Ik weet, als ik samen een zwarte, ga ik altijd samen met ons praten. Zo ja, als het zwaar is, krijg je altijd iemand om samen te praten. Het hoeft niet de ouders te zijn, iemand zingt, maar iemand waar je vertrouwen, iemand waar je weet zo 100% honest aan je gaan zingen. Zo ja, ik wil maar net zeggen, ik kan zo alle mensen wat nou, die zwart gaan en zo aan, is altijd belangrijk om te praten, snap je. Maar nooit alles inbottelen, because hij kan niet lead naar erger goed toe. En nooit, like, hoe kan ik nou zeggen, verwacht dat het niet gaat exploden, van altijd exploden, because why, ze botten al je gevoelens op, en ze gaan exploden en dan dit nou bij verkeerde mensen uit. Snap je? Zo ja, ik heb maar net het gezegd man, en obviously, collega's wil je wel heel meer bro. Therapie meer. Dus er is nog een therapie die wil ons vragen. Maar ja, ik is net blij man, voor die ouwens vertrouwen elkaar en die ouwens staan achter elkaar, bang vast in. En ja man, ik is net dankbaar voor die ouwens man. Zo zou dat die ouwens dat ik allemaal aan.
Dis so motivational. Shout out vir die guys, ek is net bly vir die guys. Maar ja, gaan we na kindse. En ons wil die hiding verstaan nie, bro. Man wil sê miskien nog ander liefde. Ja. Maar ons wil die hiding verstaan. Dit is great. Ja, Het is lief vir my. ek is echt school vir die guys, man. Dat ek kan, ek wil my tyd, ek is lief vir jou. Want ook lief vir jou. Lief vir ja, vir allemaal. Volle noem. Maar ja, verder dan gaan we nog wel aan kijken, dus toen gaan we aan gaan naar. Ja, reg by hom te sien ons. Praat nie bro, praat. Dood. Gaan dood. Ek lag nie, Strijd mee, bro. Ek lag nie, bro. Gaan dood. Dis ernstig. Die remind Eat my lips. Gaan. die remind van hy bra, aan hy video. Dat hy gesê het, hy ding van, as hy my hart gebreek het, ek hoes jou nie net good lucky. Die moet sommer gestraf word deur donderstrale. Die moet sommer Ja. Ons omry. So stryd. Ek moet nou slaan. Jou dit laat nie, maar soos hulle sê, het is 'n gevoel en voel niks meer sien. God se waar. Ja. Post of. Alle zo uit op Facebook in die comment section. Hy LB nou ding gemors. Jo. Ek kom sê iets. Jo. Dis sê iets. Jo. En daarom nie ek. Jo. Daarom nie ek wat ek wil sê speel nie so naam. Dis Baron nie. Baro ek weet nie hoe sê my mis. Baro of Barrow. Verkeerd pronounce. Whatever. Hoe meer naam pronounce. Kom swak. Wat se waar. Ja. Okay, maar ja, anyway, ons weer aan man, joh. Kom maar, is nog. Ja, ons like after school. Ja. Terug hy weer hulle. Jo, man. Ik ga nog baie in diepte in style ouens. So basically allemaal wat live after school het, ne. Dit is mos nou, it's not nice. Verstaan je? Yeah, it's not nice, brother. You can eat Wacht. more with pop. Eerste jaar na school, die gap was nog die gap jaar, verstaan je? Die gap jaar is alles nou, eerste jaar is nou lekker sing, het is nou klaar met school en wat. Ja, die fun times, bloks aan die ouens, wat. Poep, tweede jaar, die wordt geslaan met de consequenties van deze groot mens. All of a sudden sê die mensen dat ze mogen gaan werk zoeken. Ja. Verstaan Kijk, je? die slechtste ding nou is nie. Ja, kas, op die school het de man daar nog, die kon geen vrou beauty nie, wat was, Ja. daar is niks van hy nie. Hy wil slang jou same time, zodra jy klaar maak, slang jou same time vast. Ja. En obviously, ne, sy as mens voel mos nou, man. Jo, ik kom dan nog net uit die school uit, man. Verstaan je? Moeg. So, ja, man, is maar net van, die consequenties jou nog geslaan dat je groot is, verstaan je? En ek wil ook bij je ne, like, ek denk school is een scam, man. Ja. Style. Is ja. Because why? Hulle leer doen nie die creatieve aspek van dinge nie. Ja, Verstaan je? Ja. Hulle leer om te gaan werk. Wanneer jy al hoe gebruik of formule gebruik om basis geld kan wat. Ja, Wanneer dra jy iets oor? ja, en wanneer vind jy die X en die Y nou in die lewe? Jy sien nou nie. Niemand sê jy so elke dag figure X uit en Y. Even vir daardie dokter, ek verstaan as nog X-rays beteken betrokke of soos hy sien nie. Maar waar hy gesien daardie dokter om na X uit werk of iets soos hy Verstaan jy? En ek dink ook nou die skool leer jou om 'n werker te wees in plaas van 'n baas. Verstaan jy? En nou in Afrikaans hulle hy lang vrae geskryf vir die werk. Verstaan jy? Verstaan. En ja, dat hulle leer jou mos nou obviously mos nou woorde en wat is nie. Maar hulle gee jou net die binnekant van die boks. Hulle leer jou nie om aan die buitekant te dink. Verstaan jy? En is altyd die buitekant van die boks wat die geld maak. Ja, wee. Verstaan jy? So baie mense sien nie dat die man, ek dink skool, is altyd by skool, ne? Okay, doen nog graad eer preach wat. Naar skool toe, maar verwag hulle nou hoërskool toe, nou hoërskool om die universiteit toe gaan. Maar klaar met die universiteit binne 9 to 5 en sien. En ek dink ook net, jy gaan nooit jou werk te volg net as jy 9 to 5 doen. Because why? Meeste van die tyd doen ze iets wat jy nie voor lief is nie, man. Verstaan jy? Kyk vir ons om my career te Verstaan jy? En kyk jy nou nog 'n ding is nou hulle nog gradeer en baie om nog Ja, ek glo nie. om nog Ek weet ook nie, Wat man. dink hulle nou wat vandag soos hulle Ja, joh. Ek sien dan hoe daar It's a holdback. Hulle moet jou terug mee, bro. En, hulle terug ja, maar waar jy kan wees in die lewe sien nie. hulle dink nee, maar hulle dink ons het te slim geraak vir hulle. ja. En obviously, ne, dit is nooit lekker om, like, te druk vir werk, ne. Maar
die werkloosheidscijfer is so hoog by die verstaan je. Like mense soek, hulle, sy gaan nou na werk toe, ne? Sy gaan geen nou doen CV in, wat sê jy? Nou sê hulle nog veel, ne? Hulle kort 3 years experience, verstaan jy? Maar sy kom nog net die 20 tyd of by die workplace, verstaan jy? So, hoe kan sy experience bou, ne? As jy nog nooit aangestel wees nie. En hulle wil jy nie aanstel, dan sy het experience, verstaan jy? Nou, hoe werk dit, verstaan jy? Dit gaan nooit uitwerken because why? Sy kan nie wel verwag iemand met experience het en so, maar hulle kom nou, sy wil hulle nie aanstel, verstaan jy? Hoe gaan hulle dan experience bou? Elke werk soek, experience nie, maar niemand wil aanstel zodat je experience kan bouwen, verstaan je? En dat is waar ik denk vandaag zijn mensen verkeerd is, man, verstaan je? Because, hoe kan je experience bouwen als je nog nooit aangesteld was? En niemand wil je aanstellen. So als men het de hele cyclus van dit, en ik denk ook dat ze kom je werkelijkheidscijfer van vandaag zo hoog is. So mensen, je school op, los je school op. Ja hoor, wat je gaat, maar je is nog wel mensen bereid verstaan. Je denkt is makkelijk. Ja. Je denkt is niet van ik op Syrië en geen carrière werken. Ja, dat is wat we niet willen verstaan. Wie zullen wat is een rejection? Ja. Als ik kijk, wat is een rejection? Dan moet je bij klomplekken gaan. Ja. Alles is straight hier. Alles zoek mij niet. En ook nee, die leven na school is slaan in die gezicht, man. Verstaan die, is raak groot. Je weet niet wat we verwachten, verstaan je? Speelt niet meer na school. Ja. En zei je van, vertel even mijn gevoel kijken. Vragen maar 1 december 2021. Kom net bij deze. Nou, hij is nog een blok aan heb je even eens en zo. Ik kan zeggen, als je nog klaar is, man. Hey, joh. Hoe denk je aan die waarom echt heel druk? Ja. Wij echt tegen vrouw mee te wezen, dus je zorg voor je eigen. Yo, brother. Zorg. En jo man, die mensen verstaan niet man, dat is nogal zwaar zien als je nou van je perspectief van kijk, verstaan je. So. En dat is nog een ding wat ik ook niet verstaan. Je maakt een kind en je ziet niet werkloosheidcijfer zo. En ons chats niet, once again, ons chats niet. Ja, ons was nou die previous episode aan de presentatie. So, ja, ook ons is nog bij die blootheid, nee, maar ik had een video compilation voor ons bij elkaar gezet. Staan dat die jongens moet react. Ons gaan obviously switch tussen elke episode gaan switch tussen memes in de video. Staan jullie. Dus we hebben ons gaan vandaag nog iets inzetten. Misschien nog een gameplay wat we spelen nou weer. Ons gaan switch. Ja, ons gaan switch. Maar ja, ik zie nog een man van memes ons. Zie maar net. Voor zou die video compilation gaan doen, ja. Hij gaat mors wat van emotie praat. Als je hoort is het rechts, is mij hoort is het zo. Dank je. Punt. Period. So ja. Periods. So ja, als we gewoon van een compilation van een Mendum spelen. En dan gaan we maar verder aan weer aanpraten naar dat. Dat is niet één van die woorden van de cricket. Nee, maar het is daar nog niet in. Wat is zo cricket? Het is er mooi. Nou, is maar 96. I don't Ja, ik weet nog steeds voor me, joh. Het is dat. Alhamdulillah. Syukran. Halo. Kasi na Yosip pa yung me bro. Bro, asa kayo man vas kaya kasi na day gabri bro. Ciao dele supply na mo. Eh, geta me bro, leko. Can I like today, please? As you can see, dit was nog 2016, 2015. Ja, mensen. Sisa, mama, sisa. Lekker in Ja, die gaan afvallen. Die meisje. Niemand baklat. Hou net zo zachtjes. Meneer Koelij, meneer Mousie, hè? Hey. Kijk, die kijken zo gebrek komen. Kijk, we zoeken niet verkeering. Hou net zo bekend, hoor. Hou net zo bekend. Toen de heren die ochtend voor Moses en Moses. Wat is het? Kan speel recht. Waarom gaan die mensen aan die achter? Die heren verstaan. Denk maar uit jouw gebrek. Meneer, wat de zondag is, dat is een probleem. Ja, als je één keer met je nodig hebt, ander heeft. Yo.
Mensen er weer afgezet. Dan zit Hulle het weer hou afgesit. net die stukjes op. Maar hoezo? Toen die Here vir Moses die oggend sê. Joe. Ik speel met gassie mensen. Kijk hoor, ik is het super best. Yo, maar vandaag die dans. Zo had de bier gebarsten bij ons. Had de bier gebarsten bij ons. Hij is toch bij. Kreeg waarom? Nee, was hij beef met mij zo gering. Wat hoor? Hey. Hey. Dat is waar ik het dan. Mimamba gratis. Yo, springs af. Coils weg. Dat is liever hij maar nog aan binnen. Alam met z'n waren boos. Ja, flap ik hem. So you see the real bush ring? Put it through your ear. I'm bringing Hold it. Druski. Now pull as hard as you can. Yo. Hij kan zeggen. Slaat er pak van achteraf. Ja. Ja, hij is hier. Hij. I don't do drugs. Even dit wel krijgt iemand die ding man. Hij doet. Parachute. Only Hij doet catch jou. Wel, hij doet. Koning kijk down, Ja, precies dat is als bijna kak. Dat is bijna correct. Hij was Dan kan kreeg. het. Holding back the years. Maar zie je nou, zie je nou, jij moet nog inrichten gaan. experience. I came from, I seen a pigeon get on for one stop and then get off on the next one. Like, you could have flew there, man. I spit hot flames, bitch, just like a dragon. And my pants sagging. Spell it backwards, niggas. Baas. Hij was baas. Hij was baas. Ja. Maar ja, onze reeds gepraat van baas. Over nog een baie. Ons was een rapper hier in die studio vandaag. Kijk even, wacht, ook aan het ding. Zij heeft ons rugby gespeeld. Ja. Verstaan ze? Dat was eerste Levens game. die eerste game man. Ons mijn eerste game. Ik heb donderdag toen was ik al gespeeld. Maar ik koos niet om te gaan spelen. Van wie was toen? All Blacks. All Blacks. Rugby. Ja, shout-out zo, maar ja, anyway. Ja, mijn bro, eerste match was bij jou. Ja, je kan al veel, maar anyway. Kas, first half speel ik. Kreeg ik kramp. Kijk even, wacht, wat zijn positie heb je gespeeld? Ja, lock gespeeld. Elisabeth. Kom op, maar anyway. Kreeg ik kramp al veel, mijn bro. Dus dan zag ik. Ik heb nog kramp gehad. Zelf is dat. Ik heb 2 coaches en hier coach je nog af doen. Maar ik weet wel. Mensen doen me maar werken hoor. Heb veel nooit om mijn kram lekker naar maar ja, anyway. Maar het was nog alleen een beter experience. Ik heb daarom feedback gekregen van die coaches. Coaches hebben gezegd, nee, ik heb het goed gespeeld voor het eerste match. En hij had ook een paar uur gezegd, ik heb het goed gespeeld. Na dat ik op gas laag, de laatste heb ik gespeeld. Maar ja, maar hij was basics voor mij man. Het is een charisma. Toen was hij borst. Ja, kijk. Nee, na een match was hij borst vooruit. Ik heb een beetje mijn gevoel. Ja, maar hij was basics man. Kijk je, op de site ne, aangezien dat nog weer rugby is ne. Kijk je goed, zullen top 3 rugby spelers. Als allemaal gaan we zo top 3. We gaan bij jou. Ja, kijk je, wacht, laten we iets zeggen. Top 3 ne, all time. Enige positie, net de top 3 spelers. Kiezen Perenara, Ritje Mwanga, Grant Williams. Hij is mee top 3. Dus die blijven net bij die scrum af in die. Ja, maar even focussen op hem. Oké, ne, mijne is. Ik zag aan 10 kaarten. 10 kaarten ene. Obviously, moet je ook Richie Moko aan goeie verstaan zien. Ik voel Caritas captain of all time. Ik verstaan nog zeker mensen Sia Colisi. Ik voel... Hoe kom je jullie beste players meestal in die box van ik? Die All Blacks uit? In die box van ik. Hoe bedoel je nou? Dat is all time. Dat is all time. Oh ja, en ook... Ja, met derde ene. Ja, ik zal het zeggen. Derde ene. Als moet ik gaan voor Sia Colisi man.
Style, mo gaan we siya college. Tesla is mijn top 10, Tesla is mijn top 10. Maar nee, maar ons Jealous All Blacks man, los ons nee, maar as unbiased. Obviously siya college mag nog 3 World Cups in zie. Wat captain, wat dat zo. As unbiased man. Staan. Ik is nog niet een fan van rugby of sport, is hij niet. Maar ik heb niet twee meer gedachten, man. Cheslin is mijn goud meer, man. Hij is een goud meer. En hij is ook de captain. Zie je niet? Ja, ik weet nog niet. Zal ik maar zeggen, misschien. Pollard! Ja, man. Ja, ik zeg maar niet. Oké, maar anyway, ja. Maar ons, hij was nog een player van Miller, wat goed gespeeld, dus hij jongens nou. Een player van Miller, maar hij is nog niet meer top 1. Ja, hij is niet daar. Ja, hij is top 3. Maar Nono. Ja, Nono. Ja. Nono heeft baie goed gespeeld en dan Noah Bana ons. Hij was voor jullie rats geweest. Ja. Kijk, hij was een winger geweest. Gaan ook 2 op mij. Of zo. 3 zitten, nee, maar dat zie je. Hij is nog Colby en even niet zo weten. Die lock. Kijk, ik kon me zo step naar de final, alles ik nog All Blacks zijn, maar hij was gevaarlijk te stemmen in de final. Jo, Argentinië. Jo, tweede match meer. Argentinië. Ook het in Argentinië gespeeld. Praat nog van in de World Cup nu. Was verleden jaar man. Verleden jaar wat we gespeeld. Oh nee, ik heb die bokken games outside the World Cup gekeken. Maar ja, toen hij in match in Argentinië gespeeld was, Colby kan linkas en hij man kreeg cross. Oh ja, we gezien. Ja, wat hij maar zo, hij is te stier. Ik denk nee. Kijk, ik versta niet. Hoe kan man niet cross kicks in wat geen. Ik praat nog van hij no look, pap goed maar je kan niet bepaald scoop. Dat maak je van mij zo niet. Maar ik denk dat cross kick nee, als je moet meer accurate wees. Ja, en laat de timing moet anders nee. En je moet nog niet voorbij die doellijnen en ook niet voorbij die sideline. Focus op je wing. Ja, je moet nog dat je moet nog calculeren dat hij nog in die bowlen nog. Dan moet je precies van die defense ook nog afzien ze. Ik versta niet man. Wat ik heb het verleden jaar ook gezien. Ik zou maar in de bal los op 10. Zie je, dan maak ik het Pollard center speel. Ja, dat is Pollard eerder, ja. En die nog geen flair van Mani, verstaan. Maar Mani speelt goed op 10, als niet zich skoppen. Ja, en die andere ding is ook, nee. Pollard dit, ja, flair van Mani. Pollard dit speelt kan het rugby. Ja, Pollard dit, ja. Pollard zal ieder strijd naar club zien. Als dat hij nog aan Stephen Free gaat, sta je wat te doen. Ja, ik denk maar niet, man, like. Gemeen overall, ik zal Mane of live zetten. Ja, zoals ik gezegd, Pollard top 12 zien. Want Mane het is koppen, maar Pollard het ook die vlees niet verstaan. En alle zien wat die minder lende hebben die 12 zien. En verstaan, hij is meestal voor die bokken, maar ook Pollard kan nog iets op doen verstaan. Die andere koppen zijn verstaan. Ja, hij is maar net bij ik voel maar net man. Maar ik voel net die minder lende in deze center bij die Sharks. Hoe kan je aan? Ja, ik voel niet, hij moet beginnen waar hij zijn ringen zo is. Ja, zijn ringen doen zo pad. Nou ook die laatste wat hij minder lende spelen. Hij maar niet wel die passie meer bro, hij had bij opportunities dat hij kon gepast, waar hij try kon geweest. Ons, die was een gameplay. Ja, zien die. Ja, misschien is het maar net een crashball voor de minder lende. Maar zijn niet wat te praten, maar sta je wat te praten. Nee, maar innoveer. Colby zei man, yes, wat zullen we nog worry? En dan zei nog een shashow. Yes. Ik weet het niet. Volgende World Cup is de All Blacks. Ja. Volgende World Cup is de All Blacks. Wat man? Kijk, ik heb er iets over. 5 club. Ondo. 5 club. Ondo. Mijn bro. Ondo. Kijk. Ik maak je bits. Ik maak je bits. 5 club always. Laat tegen mijn punt. Hoeveel van zullen mannen is boven 30? Ja, is klom. Exactly. Hoeveel van zullen mannen? Nee, ons te bij boven 30. Onze hele backline is onder 30. Oké, Bouden Beret is zeker nog. Het is net Bouden Beret. Nou, laat ik ook zo zeggen. Ik heb gewonnen, nee. Wat gaan we gebeuren van de rugby?
Als die bokken dan nog die World Cup moet vat, man. Yes, man. Ons Zala- win dan bro. Hulle was Ons win dan hulle was in hulle prime nou. Die paar jaar, die 7 jaar was hulle prime. Ek glo hulle gaan afval nou. Because hulle gaan nou die rivals gaan wat ons hier gegaan, verstaan jy? Hy bou met die youngsters, kyk, toe Aaron Smith hulle weg gaan en al die ouens verstaan jy? Ek druk nie die bokke neer nie. Bokke is great, verstaan jy? Bokke is great, die bokke is altyd ons rivalry, verstaan jy? Ek druk niemand neer, ek sê nie, hulle verdien dit of wat nie. Is fans goeie gewen, verstaan jy? Kijk, je praat van bokken, bro. Je kan me eens horen in naam. Wat is een bok in Engels, bro? Goat. A buck. A goat. Greatest of all time. A goat. As a goat. Yes, man. Ja. Ik wil weer nog eens een bak. Gepraat van... En nog een ding is, hij ook, ja. Ergens moest ik maar afgetreden, want hij kwam wat Kobe omgegeven. Ik het amper gedink is 'n injury, hy my bro. Nee, kyk jy. Hy was 'n Sira, hy was aan die World Cup. Kobe het op 'n spesifieke ronde net. Hy moet continu kan klein elkaar toe, maar hy was daar Kobe is sterk. Kobe dan Scott Barrett gestamp. Hy het stamp blocks mee bro. Ek sien dit, hy het ook so gestamp. Ek weet nie waar was dit, ek dink was in Frans, dink ek sien hy. Nou ja, maar kyk onze youngsters nie, ons het hulle nog verlede jaar by eerste kans gegee. En toe het hy maar hulle bewys, sien jy, onze youngsters. So moet ook net, ek sê, ek skat die hele youngsters nie, maar sê net, moet ook nie onze youngsters. Ek sê maar het nie, onze youngsters, soos Roy Gat, hulle, hy nieuwe, Stevenson, hulle, wat ook nog inkom sing, hy man en het klaar experience, die All Blacks sien sy, hy is wel, ek denk, hulle gaan slaan. Ja, en because wij ne, oké, eerlijk waar, Rassie is een rugby genius. Ek gee hom sy eer. Ja, Erasmus, ja. Ek gee hom sy eer. Kijk, ek gee hom sy eer nie, maar ek dink om my nieuwe youngsters, onthou, hy youngsters nie, hulle is nog gewoond aan school rugby highway. En soos hy carry cup in highway sien jy, maar om nou, hy manne in die system in te bring nie. So kyk ons met die All Blacks, ons het gesukkel. Ek sê, ek praat ding so hard as die All Blacks het gesukkel, verstaan. Kyk soos die bokke het ons 2 keer gewees, achter mekaar. Verstaan jy? Achter mekaar. Ja, is nou lang. Pak slaag. Ek gee die bokke as eer man, die bokke as gewees man, verstaan jy? Hy het ons so 2 keer geslaan. Hy was toe die youngsters nog ingekom het en wat wil hy verstaan nie. Ek sê ook dit my bro. Ek sal die team se eer gee. Gee All Blacks hulle eer, nee. Maar ek bedoel man om net, jy kan nie wil laat en sê miskien die All Blacks is sleg of die bokke is sleg. Maar ek bedoel man om net, hulle speel teen mekaar, kop teen kop met jy sien nie soos hy. Stress voor hy net sien soos hy. Ek dink nie, die All Blacks en die bokke is rugby. Verstaan jy? Sien nie. En jy het gesien al op Facebook of so nie. As iemand nou die All Blacks swak maak, dan spring die bokke in. Verstaan jy? Nee man. Is nog altyd onze rivals die wat en as ek het al gesien op die Instagram pages of so nie. As iemand in Ierland of wat maak nou die bokke swak, dan spring die Suid-Afrikaanse fans op dat nee man, hulle verloor hulle in die quarterfinal. Ja, maar kyk, ek verstaan net nie, hy weet nie wat hulle sê, 'n span is sleg, maar hy span kompeteer teen jou span nie. Wat beteken jou span is ook nog sleg? Ja, verstaan jy. Ek bedoel maar nog nie. Jy weet nog nie wanneer gaan Ierland of Frans weer semi-final maak. Ek weet nie wanneer gaan het weer ek is nog nie in hy kategorie nie. Nee, maar jy wil nie van Italiaanse brief. Ja. Kyk, ja, maar dat ek nog so inval die man. So basically wat gebeur het is ne, ons het nog 'n bietjie aangegaan oor Portugal en so aan. En wat het in die bokke gespeel het en so aan was daar. En toe basically die ding as ek hy gedeelte in en dit en so aan. Ek weet nie hoekom presies nie. Maar anyways, ek het net 'n bietjie aangeskryf na die gedeelte toe waar ons nou 'n freestyle laat moes ek nou 'n freestyle gooi verstaan. En dit almal besluit ons aan aanchop, maar tot verder keer dis geen verstaan. So ja, ons het net ek het net geskip tot by die deel so ja, enjoy maar. Maar ja, verder alweer let ons maar repay by ons style. Obviously wel ons nou die man as ons nou as ons nou weer rappers op het staan, obviously met allemaal een freestyle kie. En dit maakt me net sin. Ja, het maakt me net sin, laat die man nou een freestyle. So obviously, ek geloof nie kan sy hulle freestyle wil I'm not a rapper.
Ik kan maar net een voorbaan vriezen gooien. Ja, ik kan ook. Hallo, is ook maar net een voorbaan gooien. Ja, en dan kunnen we ook man. Ja, van. Ja, ja. Het gaat nu nog warmer raken, joh. Ik zie al klaar. Waarom? Ja. Switch. Warm. Perfect drink voor een sunny day. Ja, mijn is klaar man. So ja, ons gaan die muziek aanzetten. Die man mij zo. Oké, we gaan eerst gaan. Jalan bos, laatste. Oké, en obviously is net voor fun, maar niet ernstig vat als ons vroeg goed te zien in stijl, is maar net voor de fun of het. So ja, ons gaan maar over naar spot. Coated baas. Right up. Oké, ons voel maar de eerste review te stijlen. Oké. We gaan eerst gaan, ik op deze. Oké. Ja. Kijk mensen, ik kan nog mee mooi. Ik heb die hele stuk wat ik kan luisteren. Ik ga van hij was in mijn stress. Wat ik toen gespeeld heb. Dus we gaan van de street geschieten. Nou, als ik eens nou wat dus ja, sorry ga maar. Joh, als je luistert, ik geloof dat ze het niet meer zien zo is het. Zo ja, samen aan mijn video man. Is er nou wel een plek? Alle rappers is awake. Kijk, als je voor example betrekt, kijk je hoog je bek, het zegt. Ik zeg rap, ik zeg poet, schrijf het en dan hou het. Ik hou het koud, ik zal van jou bouwen. Kijk me bro, ik is dus een poet, ja. Zij zijn fris op het beat, ik is aan hier, vier warm aan die brand, mag gewoon bij dieren, ze geren is warm binnen. Kijk je nou niet? Oh. Kijk, ik moet checken, ik zie mijn oud, ik moet checken, dat mijn grootste goud. Ah, ze pakken trouw, nee, dat was een moesje voor. Maar mijn bro die weet, ik is aan een moesje, oh. Check het, mijn bro, geen mercy. Dan klap ze binnen mijn pussy, toepak, we beet, en geen mercy. Zij is, mercy. Nog, shout-out. Mijn mercy zo. Ah, bro, dit is waar, dit is nog. Ja, Owens. Zo, ja, mensen, man, als we maar blij, en altijd een tune voor die guys, dus ik kan blij dat ze ook vandaag reageert te staan. Ja, de laatste keer is hij meer. Ja, nee, obviously. Kijk, als gaan we weer opbeten, nee. En dan doen we niet alleen pull-up, man. Oké, als gaan we niet blijven, gaan we nog join op zien. Als gaan we voor het join meer? Ja, dat is maar nog die plan zo voor die vervolgstijl, dat is allemaal kan groeien, man. Ik is blij die Owens groeit, ik is blij die Owens werkt. Ja, die man is gezond. Die man is in de hospitaal, ik denk fully. Die man heeft ernstige beschering of zo, ernstige ziektes. Shout-out voor HIV, krijg die mensen. Nee, ik zou ook net. Ja, man, het is hier, like. Ja, man, ik was blij niet een van de Owens is ziek, niet een van de Owens heeft ernstige diseases. Die man is in de hospitaal, die man is in de tronk, allemaal is net fris, man. Ik is net blijven. Die gaan het allemaal zo kan teerdraaf style Owens. Ja, obviously. We gaan niet nog een uur, maar hij is malig in zo ja, ik wil net zeggen, shout-out voor Kain, shout-out voor Alois, shout-out voor mij, shout-out voor Mr. Kiss en Nova, hier komen vandaag. Waarom niet binnen? Ja, en op Facebook is Mr. Kiss en Nova, ja, shout-out. Kreme op YouTube, kijk je, mijn niks naam droba, sini, mijn ouw. Ik droba, kreme op, Mr. Kiss en Nova, number 1. Sponobai. En obviously ook krijg je ons op Facebook Unfiltered, TikTok 1 Unfiltered 2, YouTube is Unfiltered, Blinks is Unfiltered. Ja, Unfiltered HMD zoals je daar. En dan, is alles zijn. Oh ja, en wat zal ik onze nummer zitten? Ja, ons toch op WhatsApp channel. WhatsApp channel, ons op Facebook het ons ook op mensen. Of contact ons het like op TikTok of zo, of Facebook dan kan ons ook te antwoorden en zo aan. Als kan ons een nummer leak of enig iets van hij. En dan zullen misschien wel fiets op support. Ja, misschien net een shout-out daar zo. En obviously is net love van die mannen af. Zo, ja, ja, is basics man, dat is maar net op dat zijn de mensen. Zo, ons gaan maar nou. Die mensen, dan gaan ze outro spelen in guessing. Als je wifi nog niet de wifi leggen, ik weet niet wat gaan we vandaag zo wifi. Nee, het is overal als je
Zo'n copyright na. Nee, als kan hem niet spelen. Gewoon copyright. Men kan ons na lawsuit We gaan een lawsuit krijgen soms veel. Hoor je dan? So ja, ik wil net allemaal zeggen, dank je voor die gekomen, maar we zijn ons altijd samen met jongens te praten. We zijn een grote therapie sessie ook vandaag uit. En het netwerk is ook af. Ja, nee, dat gaan niet. So ja, zo net zeggen, hij is ons en we zijn voortgezet en ons is uit. Dus. Dank je.